In samenwerking tussen muziekdocenten Auke Klassens en eigenaar Twan van Bussel van Gastro Bartof leidde tot Soul at the Park. Zondag vond dit evenement plaats in het nieuwe stadspark aan het Monseigneur Goumansplein in Venray. Soul in the Park is een muziekevenement waarbij de leerlingen van Soul, dus van mijn zangpraktijk, een podium krijgen in samenwerking met TOF. Hoe is het initiatief ontstaan? Met mijn band Jas spelen we al sinds het begin bij Smaak zit tussen je oren. En Twan is daar ook onderdeel van het bestuur. En zo zijn we aan de praat geraakt. En ik had steeds meer leerlingen, dus we hadden ook meer plek nodig om de leerlingen kwijt te kunnen. En zodoende zijn we hier geëindigd. De bezoekers konden onder een stralend zonnetje van 14 tot 17 uur genieten van live muziek, een hapje en een drankje. En de locatie is bewust gekozen. Ja, we vinden het hier een hele fijne sfeer en we zagen hier wel nieuwe mogelijkheden om een klein sfeervol festival neer te gaan zetten. Dit is de eerste keer dat het hier gebeurt en vorig jaar was het bij mij in de achtertuin, maar toen hadden we ook de helft minder leerlingen. En ik denk dat ze ook toe zijn aan de volgende stap om echte horeca te gaan ontmoeten met muziek. Het niveau van de leerlingen van Auke Klassens is heel verschillend. Er zitten er wel bij die professioneel willen gaan zingen, die een opleiding willen gaan doen. Maar er zijn er ook bij die het doen puur voor ontspanning en voor een plezier. Ja, ik ben heel erg trots op de leerlingen die tot nu toe gezongen hebben. Maar toch hou je zelf een stukje spanning omdat je hoopt dat ze kunnen laten zien wat ze in zich hebben. Zodat ze met een fijn gevoel naar huis gaan. Het plein was sfeervol aangekleed. Met een podium en hangtafels. In een sfeervolle setting kon het publiek genieten van muziek. Ook Lucky Pijpers uit Lenen trad op. Iedereen die zangles heeft bij Auke, die is gevraagd voor dit evenement. Leuk initiatief, leuk dat Auke kan laten zien hoe goed haar leerlingen allemaal vooruit gaan. En dat hun ook kunnen wennen aan een podium. Ja, dat is gewoon keihard. Het aanbod aan muziek was enorm divers. Van singer-songwriter en bluesnummers tot eigen nummers tot covers. Solo of meerstemmig. Auke Klassens rekent op een vervolg volgend jaar. Het lijkt me hartstikke leuk om hier een mooie zondag in het jaar aan vast te houden in Venray. Ja.